Es dort von der Ober ein schöner Tag. Soll von der 26 Grad warm werden. Morgen reden sie von Regen, und Sonntag und Montag. Und uns fehlt das nicht. Ich habe viele Städte in Manitoba, wo es so viel 4 ist. Wild 4. Und hier, wir haben das Werk also sehr geschafft. Und nu lijkt wel, want es eine schöne Multi merken. Und dort ist Chile Colorado mit Schweinsreben. Wir wollen von der Chile Colorado merken mit Schweinsreben. Ich weiß, dass Menschen nicht leicht mit Hühnerfleisch, mit Rindfleisch. Was immer Fleisch keinen Schein schmeckt, braucht ihr dort. Aber wir wollen von der Schweinsreben brauchen. We're going to make pork ribs in red salsa sauce, red pepper sauce. En dat Chile Colorado salsa wil van die ook merken. Jij dat correct zijn, wil ik dat merken, dan jij dat zelfs nu merken. Zo veel mensen zijn, maar kost voor ons multi merken. Hey, was ist das nicht mehr mal selbst? Entweder je neemt je nicht die Zeit, oder je hebt te drak, oder je zijn te veel, oder was ist das? Proef dat mal. Ik wil me lang nicht einmal auch nicht eten mehr, aber ich dachte, wenn ich einmal am Schwung stand, dann, hey, das geht ja mal das sehr schön. So, nu werden wir mal tortillas en salsa Colorado merken. Ich hoop die gleichen dort und merken dort nu. Okay, 4 haben wir gemerkt, Käse. Hoho, ja. So haben wir Korn, haben 1 Liter Butterbeeren, 1 Liter of water. Nu werden wir die Reben reinmerken. Du, check mal, das sind unsere Reben. Die kommen von New Zealand, daar dicht von Australien. Dat zijn Schweinsreben, pork ribs, pork back, baby back ribs. Nu ik kan weten waar die reinmerken. Hier hebben we immer zo'n film aan. Ich lade da an, aber wie dann das losnehmen. So, dann nehmen wir ein bisschen Papier, ein bisschen Kleenex. Dann probieren wir einmal mit diesem Unterfangen, check mal, dann riechen wir das los. Und dann schmeckt ihr das nachher boven ran kehren. So, schau, sehr krass. En al dat schlitter, dat neemt je los, dat voordat je dan de willen koten. We gaan hier willen koten eraan. Voor je zo grote kijken doen, dit zijn zeer fijne schweinreben. Kijk die mal, die hebben zo'n fijn vlees. Ik geloof die worden zeer fijn te brokken zijn. Chile Colorado merken. En nu wat we doen is, nu worden we alle en de twisten, jeder reb twisten, dat jeder alles bieten zijn te starten. En dat is waar we de kerken bouwen. Oké, nu wordt het hier zo meer meer tijd. We hebben de reben hier alle neer. We gaan dan 1 Liter Butterbeeren. En dan willen we die wat kerken brengen. En dan willen we die door van ongeveer 1,5 Stunde bij 2 Stunden beren laten. En hier hebben we nog zout. We hebben dan zoveel zout wie blijven. Vielleicht van ongeveer 1 theelepel. En dan willen we die hier met armerieren. Dat is al een beetje meer in je water zijn. Dan zal die hier van, kijk mal, dat is geen huid. Dan zal die hier van ongeveer 1,5 Stunde bij 2 Stunden zaag kerken. They gotta simmer, bring them to a boil, simmer for 1,5 to 2 hours. Daar, kijk mal, dit is de chile voor de salsa. Hier hebben we saus, chile pasilla. En hier hebben we ook chile guajillo, rode gedreven chile. Dit is wat we gebruiken om dat saus te maken. We worden nu smaak reinmaken. En dat zoet ik er alle uit. En dan neem je het afwassen, dan neem je het kerken. En dan zijn die eruit met een blender en fijn maken. We're gonna take the seeds out, wash them, cook them for 3 minutes, and then put them through the blender. Anyway, deze peperschoten, die kan je bij El Roy kijken. Die hebben we zeer fijne. Hier in Winkler, Manitoba. Okay, wat we dan worden doen is dat we dat zoetig eruit nemen. Eens je laten dat zoetig te beren. Maar dat anyway tegen zeef doen, dan moet je dat vielleicht nog schoten. Maar we worden er anyway proberen eruit te peelen. En dan worden die, dat is een beetje gespeeld, besonders met de pasilla, die zijn zo reich. Maar maar eens mal bitter wees, maar dat schafft, dat is een beetje gespeeld. Maar we gaan, en dan wat we dan worden doen is, dan worden we nemen en waschen die beetje af. En dan die groepen neer en dan die kerken brengen, wat die 3 minuten gekerkt hebben, door, kijk je mal. En daar zijn die eruit met een blender neer en dan dat salsa merken. Oké, dan gaat het nu blender aan. We dat aan liquid horen. De chile doen aan, de gekerkte.
En dan doen we een klein beetje zout bijeten, met water bijeten, dat wat we gebruikt hadden om de chile kerken. Toen wat dan je dat wel. Ik had het vlees dat liep met dan merken, wat we nog hier niet gaan durven zoveel water bijeten. Maar dit wordt er weer nog zo. Ik heb hier dus met meer water bijeten dan groot, maar dat vlees is de kerken gebracht hebben. Ja, dan wat we doen is dat we dat hem zeef. En dan hebben we fijnet en dan al die schaal, die steinen, die zijn er aan buiten. Dat geeft zeer fijnet salsa. Ja, dan de tweede soort nog. En dan zijn we fertig met de salsa. Nu kijk de mal. Ho. Zeer fijne saus. Van Chile, Colorado. Nu kijk de mal. Kijk, hier was zo fijn. Dat woeder dat danst maar tijd uit. Dat vat we hier aufschaben. The water evaporates and the fat later on we're gonna remove. Wow. Sehr fijn, dat trekt buiten, maar zoveel schijn aan jaren schijn naar buiten eten meer. Okay, we gaan hier zo'n gelen kornmehl. We willen nog frische korntortillas bakken. En wenn je niet korntortillas krijgen, dan doe je mehltortillas. Hier doen we 2 Koffel kornmehl en 1,5 Koffel water, warm met water. En dan snijden we dat direct van ongeveer 2 minuten oder zo. Dan is het eruit zum tortillas maken. We gaan hier zo'n zeer fijne tortillas praten, dat ik al laatst einmal gezien van mijn broer Johan. Der ist die wird so stabil, mit einer grobe heavy duty. Ich habe nur gebrochen, um die tortillas nur fein plaut mehr. Dann schmeckt der gekneten Deeg, mit kleine Boltjes und dann zwischen 2 Meter Plastik. Und dann checken wir das durch. Hei, nu haben wir alle tortillas, sehr fein deren. Und gewöhnlich selbst schmeckt die tortillas schmecken anyway mal besser als gekaufte. Erst nicht so handig, vielleicht aber das schafft du werden. Als je maar geduldig zijn met de plastic te losnemen, maar ja. We nog eenmaal eind, wat je nog eenmaal wiesen waar ze staat. En dan hebben we al heute dieser heute gemerkt, wo we ons die alle goed bakken en dan, dat kan dat zijn. Dat bakt maar zo fijn. En dan, wanneer we die gebakt hebben, wat we dan doen, is dan doen we die in een handdoek nemen. Dat die niet uitdrehen en dat die fijn warm blijven door. Dat we die onja en dat is al iets fertig. Okay, dat habe ich hier nu für 2 Stunden Sache gekehrt. It's been simmering here for 2 hours. Now we're gonna take the fat off. Nu will dat fat aufziehen. Okay, zoals je zien kan, ik heb hier wat jalapenos en een paar bacaljanen. We waren 2 bacaljanen brokken en 2 jalapenos. Door 14 chesnik. En een halve suppel, nur fijn dan 2 gesneden. Je kan je zien, die jalapenos dat we dat zo te groot nemen, dat dat niet, ze zeggen brand dat. Dit is brand sowieso niet zo. En dan hier dat we den anderen ook nog, en dan wat we dan doen, is dan dat we die aan lenkeltjes, stremeltjes snijden. Zie daar, de kleine stremeltjes nog eenmaal en een half, en dat wird langer zijn. En dat gesnekt, dat doen we ook zo fijn merken. En ook zeer fijn dat we dan op dat hupje suppelen op. En du kijk mal, dat studiert nicht lang, maar die kerkjes eenmaal have eingeleerd. Du zit maar bakkelzaan ook fijn niet staat eruit te maken hebben. Nu dat grijns alles zo schmeckt 2 sneden erst. Nu zijn we eruit om dat te maken dat vlees hebben. En dan wil dat te 4 brengen, dat eenmaal laten gescheid durchbroeden. En dan gaan we de eeuwige spijtje te maken dat salsa. Dat moet ik einfach zeggen, dat grijns te maken, dat heb je bloos een gruwelijk zeer stramme kleer. Wat leuk je? Kijk mal, dat wil we hier ook nog maken, want we hier schon alles te veel gebracht. Hier haben wir einen halben Teelöffel Cumin, Comino, half a teaspoon Cumin. Hier haben wir einen halben Teelöffel Pfeffer, grober Pfeffer, half a teaspoon coarse pepper. Und hier haben wir einen halben Teelöffel Koriander, da wird das Cilantro zoetig fein gemalt. Wenn ihr das nicht habt, dann lasst ihr das aus. Das ist Koriander, half a teaspoon powder. Und hier haben wir noch ein nadelbärchen Cilantro. En hier hebben we nog 3 Lorbeerblätter. Die werden we door Lothar nemen, want er is allerhand te veel gebracht dat alle am Kerken is. Hier heb ik dat voor jullie alle zo smak opgeschreven van de spices wat ik te maken had.
Here's all the spices we need to put in those chile colorado. Okay, nu kijk hem al. Prizzelt op een zaai. Wait mal van dichtbij wezen, check hem al. En nu, weet je wat we nu willen? Nu willen we dat schijne salsa doen maken. Check hem al. Ai, ai, ai. Ik weet niet of we dat alle waren. We waren eerst mal wat en dan zijn we dat laat. Dat is een bit salsa. Wow, dat is een beetje erger hier. En dan vielleicht nog een klein beetje water, dat salsa hebben een beetje dik. Dat direkt over zeer schijn. Direct over zeer schijn. En nu willen we dat gezegd je sterk simmeren voor, dat wordt zeer lang. Dat is zeer goed, dat kan je niet zijn. Krijg zo, nu gaan we even je spijsje holen. Oké, dan doen we de loerbeerbladeren eraan. En dat andere spijsje, alle wat ik eens eerst weet. Dat comino en koriander en hier nog de peper. En dan te de laatste nog de cilantro eraan. Ja, ik blijf gewoon een klein beetje meer water maken, dat het niet zo dik is. En daher wordt een klein beetje smaak, want een beetje zout veelt. Oh, dat zit op een zeer fijn. Zit over zeer fijn. Ik blijf van der waar wie wat bijna zeer schijnt het chile colorado gaan. Waar dat niet thuis geraakt, niet goed schrieren, we willen niet alles verrieren, doe check hem op. Nou, wat blijf je daarvan? Nu wordt dat lotenvlees dat ja 20 minuten is dit zageltje spuddelen. Word mal van dichtbij wezen. Ik geloof we gaan je aan. Weet je wat, dit beste saus voor ook plus nog neer, dat is voor het recept zit. Ja. Zeer schijne saus. Dat gaan we hier vielleicht broken nog te enchiladas maken, wer weet. Ja. En ik had het al gesmaakt en dat fehlt nog een beetje meer zout. Zie, we waren een beetje meer zout. Ja. Nu is dat mes kraak eruit. Oh, mamma mia. Wat leuk je. Door van leg ik aan zijn eetgroepen te kijken. Brood dat niet helemaal zo schwer aan. Ja, nu laat het op borrelen. Woehoe! Wat leuk je. Ik heb je proeven dat ook. Dat is mes kraak eruit. Ik geloof dat het goed. Kijk dan. Weet je wat we nog vergeten hadden? Een halve theelepel oregano. We gaan hier Mexicanische oregano. Dat hadden we nog mes vergeten. Maar die brokte ik werkelijk kwijt. Nu kijk dan maar. Oh ja. Nu willen we ons gewoon tortillas opwarmen. Kijk dan maar. Ik leef van der hebben we ons zeer schijnmiddag gemaakt. Nou, dan hebben we ons een paar frisse tortillas opwarmen. Oh, dat zijn fijne lekker. Oh yes. Die rekken ze goed zijn en daar willen we opdassen. Oké, we gaan zijn wat het is. Let er wat down. Wil je maar wijzen wat goed is aan. Ai, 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 kijk hem op. Zo, oh, morakje. Mira. Oh, dat is bloß einfach nasse Säuerheit. Oh ja. Dit lijkt wat Säuer scheint het middag geven. Ik wil hem bloß nog wat om aanhouden.
Ja, kijk maar. Oh, ja. Ik wil Ihnen sagen, dit ist gut, das hat ich da für 2 Stunden gesagt, gekehrt. So. Was ich denke about zo'n Erdgropen. Da bleibt da lang Heitbeeren. So. Okay. En dan hebben we een klein beetje zo'n cilantro en sippelen weer het ligt. Dat is alles wat ik doe. Ja. En dan een beetje citroen erover. Ja, nu word je het hier nog van dichtbij wijzen. We gaan eens nog een beetje van dat saus erover schapen. Ja, Schweine, schijnen eten, je hebt schwijnerie, doe nu kijk de man. Oh ja, nu wel we eten. Dan komt hem dat lekker ook zo neer wat kan als schijnres geben. Dat rekt ook zo gruwelijk, zei er schijn. En ik wil je zijn, wanneer hij zo zeer hungert, zo zeer geschaft heeft, dit wordt van der Ober zeer fan down. Kijk nog eenmaal, rand je dat schwiel niet al taub. Ha! Dankschein Gott war er gelebt. Dankschein für die Gesundheit. Gott sei Dank für diese schöne Monate, für $1. Das schöne Wara, für den Regen, was wir gekriegt haben. Und ich kann sagen, dass der Mexico steht auch geregnet, auch in Texas. Wir sind auch dankbar für. Und immerhin, die sagen, wie ich das gemerkt habe, und ich habe geprüft dort, wie das schmeckt wirklich sehr schön. Selbst gemerkte Tortillas, nie werden wir sein. Oh, Mörder! Nu fehlt mir noch das hast ein bisschen durch, aber nicht sehr. Aber das macht auch noch einmal wie. Wow! Oh, wow. Mamma mia, aber bloß so scheint das sind Anitas von Mexiko. Ich würde gleich eine ganze Pickup-Load voll so eine Städte holen. Wir haben ein Sträckchenbüttelches mitgebracht. Na kijk, want dit is alles en hij nog eind. Dat is alles. Maar helemaal aan, ik hoef die meer aan der. Dat vlees is fijn goor. Die wordt niet moet daar meteen gaan, ohne best bloß para dentro. Wow. Schubje meer naar dat. Hier van Chtroucklant bij de Vista. Zijn we ons het nächste Mal. Maar wat met je zijn en je zijn.